Wat vinden jullie ervan dat de eerste dag van de Vierdaagse wordt afgelast? Helemaal lekker, want ik heb maar een dag extra zuipen. De eerste dag van de Vierdaagse wordt afgelast. Wat vind je daarvan? Heel jammer natuurlijk, ja. Maar ja, misschien wel beter dan het door te laten gaan in die hitte. In één woord? Kut. Ja. Je bent er helemaal op ingesteld dat je de 4 dagen gaat lopen en dat er nou een dag wordt weggeplukt. Ja, dat is echt zunt. Dat is jammer, maar ja, ik kan er ook niks aan doen dat het een beetje warm is. Wat vinden jullie ervan dat de eerste dag van de Vierdaagse wordt afgelast? Helemaal lekker, want ik heb maar een dag extra zuipen. Heel jammer. Waarom vindt u dat jammer? Omdat ik toch graag 4 dagen was kan lopen, maar het is wel goed, denk ik. Ik baal als een stekker. Want? Ja, ik had gewoon heel graag willen starten en ik weet nog steeds niet dat ik niet gewoon toch ga starten. Wat ga je nou die dag doen? Ja, dat weet ik zelf ook nog niet. Of misschien zelf toch wel wil lopen. Dat ik toch het gevoel heb dat ik de 4 dagen heb gelopen. Maar... Ja, we gaan wel even een heel klein pilsje ook betrekken, vriend. Ik loop samen met mijn ex-schoonmoeder. Dus dat is, ja. Met je ex-schoonmoeder? Mijn ex-schoonmoeder, ja. Ik heb 4 jaar lang een relatie gehad en het is een maand uitgegaan. Maar we hadden al besloten om samen te lopen, dus we denken, nou, we gaan het gewoon doen. Ja. Dus nu zit ik hier. Wij voelen ons heel goed bij elkaar en wij kunnen het heel goed samen vinden, dus helemaal blij mee. Vind je niet stiekem jammer dat de relatie is uitgegaan? Ja, enorm jammer! Maar helaas wel de eerste dag afgelopen. Ja, dat is jammer. Maar goed, ik zie er ook alweer het positief van in. Ik denk, maken we ook weer iets unieks mee. Ja, we gaan gewoon lekker 3 dagen lopen. En nu weten we in ieder geval zeker dat we eruit gaan lopen. Straks als je misschien een medaille haalt, is dat dan minder waard voor jou? Nee, want ik loop voor mezelf en niet voor die medaille. Ja, dan kun je nooit zeggen dat je de 4 dagen hebt gelopen. Nooit. Ik denk dat dat altijd wel in mijn hoofd blijft zitten. Nou, het maakt me niet zo heel veel uit. Ja, het is even waard. Voor mij wel.